Nou, mijn pruik is niet zo mooi. Maar Kim, ik vind heel mooi jouw pruiken. En ik vind leuk jouw lessen. Ah, dank je. Wat lief. Maar het is, ik vind jouw pruiken mooi en ik vind jouw lessen leuk. Oh, oké. Ja, ik heb nodig veel hulp met mijn Nederlands. Het is, ik heb veel hulp voor mijn Nederlands nodig. Maar ik kan je helpen. Kom, we gaan aan de slag. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag gaan we kijken naar phrasal verbs. En noemen we die frase werkwoorden in het Nederlands? Nee, deze term bestaat niet echt. In het Engels bestaat deze term wel, phrasal verb. En daarmee refereren ze aan werkwoorden die een ander element bij zich hebben. Bijvoorbeeld vaak een prepositie of nog een extra zelfstandig naamwoord of beide. En daarmee krijgt het basiswerkwoord een ander soort betekenis. Het is eigenlijk dus een kleine phrase. Bijvoorbeeld to blow up of to break up of to do away with. Maar zijn scheidbare werkwoorden dan ook geen phrasal verbs? Ja, technisch gezien wel. Scheidbare werkwoorden bestaan uit een basiswerkwoord met altijd iets ervoor. En daardoor krijgt het basiswerkwoord een andere betekenis. Dus je zou dit ook phrasal verbs kunnen noemen. Bijvoorbeeld, we hebben houden en bijhouden. Of maken en schoonmaken. Ja, bijhouden betekent iets anders dan houden. En schoonmaken betekent iets anders dan maken. Nou, over dit soort scheidbare werkwoorden is al heel veel te vinden hier op mijn YouTube kanaal en in de andere NT2 literatuur. Maar vandaag wil ik het toch over iets anders hebben. Niet over deze scheidbare werkwoorden, maar meer over korte frases echt. Dus een werkwoord met een los woord of met meerdere losse woorden die daarbij horen. Bijvoorbeeld zoals in de intro, mooi vinden of leuk vinden, nodig hebben, aan de slag gaan. Ja, dit noem ik dus nu een soort van phrasal verbs. En hier is dus in de NT2-wereld eigenlijk nog niet echt een term voor. Dus ja, noem het frasewerkwoorden of noem het idiomatische werkwoorden. Ik kies wel voor de laatste nu. En dit soort phrasal verbs gedragen zich soms een beetje hetzelfde als scheidbare werkwoorden, maar soms ook anders. Je ziet bijvoorbeeld al dat de andere woorden niet aan het basiswerkwoord plakken. Voordat we beginnen wil ik alvast zeggen dat er heel veel phrasal verbs zijn in het Nederlands. Frasewerkwoorden, idiomatische werkwoorden. Ik geef jullie straks alleen een paar voorbeelden, hoe je ze gebruikt in verschillende soorten zinnen. Ik heb een lijst met meer voorbeelden opgenomen in mijn Big Fat Dutch Verbs course. Want deze video hoort bij, ik weet niet welke les, maar een van de lessen in de cursus. Dus als je meer wilt leren, meer wilt oefenen, ga dan naar de beschrijving. Daar vind je de link naar de cursus. En dan kun je dat daar allemaal doen. Ja, zoals jullie hebben kunnen zien, gedragen frasewerkwoorden zich eigenlijk een beetje zoals idiomatische zinnetjes. En daarom zou ik ze liever idiomatische werkwoorden willen noemen. Er bestaan verschillende soorten idiomatische werkwoorden die naast hun basiswerkwoord altijd één van de volgende elementen bevatten. Bijvoorbeeld 1. Een zelfstandig naamwoord, zoals ruzie maken of boodschappen doen. 2. Een bijvoeglijk naamwoord of een bijwoord, zoals mooi vinden, leuk vinden, nodig hebben. 3. Een voorzetsel, maar in plaats van dat het voorzetsel voor het werkwoord staat, staat het erachter. En door het voorzetsel verandert de betekenis van het werkwoord. Dat is
Heel belangrijk. Als je een voorzetsel gebruikt bij een werkwoord zoals lopen naar bijvoorbeeld, dan verandert naar niet de betekenis van lopen. Dus dan is dit niet een idiomatisch werkwoord. Maar we hebben bijvoorbeeld het werkwoord houden, to keep. En houden van betekent opeens to love. Of we hebben liggen, to lie. En liggen aan, dat betekent to depend. Dus houden van en liggen aan zijn wel idiomatische werkwoorden. Maar bijvoorbeeld lopen naar of zitten op of betalen aan. Of nou ja, er zijn zoveel werkwoorden met vaste voorzetsels of soms niet vast, soms wel. Maar als de betekenis niet verandert, is het geen idiomatisch werkwoord. Nummer 4 is dat we een kort zinnetje hebben zelfs. Bijvoorbeeld aan de slag gaan of uit eten gaan. Van deze 4 categorieën, met deze verschillende elementen, gaan we straks naar voorbeelden kijken. Er zijn nog 3 ander soort categorieën die we vandaag niet gaan bekijken, omdat die nog ingewikkelder zijn, meer uitleg behoeven. En ik zal die dan dus in een andere video of in verschillende video's gaan bespreken. Want we gaan nu kijken naar hoe je de idiomatische werkwoorden van categorie 1 tot 4 in verschillende soorten zinnen kunt vervoegen. Waar gaan de verschillende woorden naartoe in de zin? Heel belangrijk, net als met scheidbare werkwoorden. Ja, dus we beginnen met hoofdzinnen. Bij categorie 1 met een zelfstandig naamwoord. Boodschappen doen. Marieke doet vanmiddag boodschappen. Ja, dus boodschappen staat aan het eind. En ruzie maken. Erik en Fiona maakten gisteren ruzie. Dus ruzie gaat ook naar het eind. Dan 2 voorbeelden met bijvoeglijk naamwoorden / bijwoorden. Mooi vinden. Nou, in de intro zei al de student: Kim, ik vind mooi jouw pruiken. Dat kan dus niet, want mooi moet naar het eind. Kim, ik vind jouw pruiken mooi. Of, ze zei later, ik heb nodig veel hulp met mijn Nederlands. Nee, nodig moet naar het eind. Daarom corrigeerde ik haar en zei, ik heb veel hulp met mijn Nederlands nodig. Ja, dus onthoud, want ik hoor vaak veel studenten foutjes maken met mooi vinden, leuk vinden, lekker vinden. Dat ze zeggen, ik vind lekker, bla bla bla. Ik vind leuk, bla bla bla. Nee, doe lekker en leuk en mooi en al die andere woorden die bij een idiomatisch werkwoord horen. Altijd naar het einde van de hoofdzin. Ja, daarna zei ik, we gaan aan de slag. Dit is van het frasewerkwoord aan de slag gaan. Laten we een iets langer zinnetje maken. Mijn collega's gaan zo snel mogelijk voor u aan de slag. Aan de slag gaan is een soort synoniem voor beginnen. Beginnen met werken. Dus dat kleine korte zinnetje gaat naar het eind. Aan de slag. Of uit eten gaan. Dan kunnen we bijvoorbeeld zeggen, wij gingen gisteren gezellig uit eten. Ja, dus deze 2 komen ook weer op het eind. Ja, dus hier zie je eigenlijk geen verschil met scheidbare werkwoorden. Want het principe is eigenlijk hetzelfde. Maar als we deze zinnen in het perfectum zetten, dan zien we dat er wel een verschil is. Want bij scheidbare werkwoorden, als je een zin in het perfectum maakt, dan worden deel 1 en 2 van het werkwoord samengevoegd. En vaak ge komt ertussen. Dus ik kan bijvoorbeeld zeggen, ik maak mijn huis schoon. Een normale zin. Met een scheidbaar werkwoord schoonmaken. Maar in het perfectum is het, ik heb mijn huis schoongemaakt. En schoongemaakt is 1 woord. Je moet het aan elkaar schrijven. Maar met deze frasewerkwoorden schrijf je ze niet aan elkaar. Laten we kijken naar wat voorbeelden. Marieke heeft boodschappen gedaan. Ja, dus 2 woorden. Boodschappen gedaan. Erik en Fiona hebben gisteren ruzie gemaakt. 2 woorden, niet aan elkaar. Ruzie gemaakt. Of we zijn gisteren gezellig uit eten gegaan. 3 losse woorden, niet aan elkaar geschreven. En hetzelfde geldt voor als
de frasewerkwoorden in de infinitief komen te staan aan het eind van de zin. Als je bijvoorbeeld gaan of zullen toevoegt voor de toekomende tijd. Of als je een ander modaal werkwoord toevoegt. Nou, normaal met scheidbare werkwoorden dan is het als infinitief aan elkaar geschreven. Maar met deze niet, want ze gaan eigenlijk nooit aan elkaar. Dus bijvoorbeeld met schoonmaken. Ik wil mijn huis niet schoonmaken. Dan zie je, die is aan elkaar geschreven. Maar met de frasewerkwoorden is dat niet zo. Even wat voorbeelden om het te laten zien. Marieke gaat vanmiddag boodschappen doen. Ja, 2 losse woorden. Erik en Fiona willen geen ruzie maken. 2 losse woorden. Ik zal de bloemen vast heel mooi vinden. 2 losse woorden. Of ik zal je hulp wel nodig hebben. 2 losse woorden. Mijn collega's zullen voor u aan de slag gaan. Nou, allemaal losgeschreven. Aan de slag gaan. En als laatste zullen we uit eten gaan. Ook weer allemaal losgeschreven. Maar hoe weet ik nou wanneer iets een scheidbaar werkwoord is en wanneer een idiomatisch werkwoord, zoals jij dat noemt? Dus wanneer schrijf ik het dan aan elkaar en wanneer los? Hoe weet ik dat dan? Ja, dat is een goede vraag. Want je hoort geen verschil als ik de zinnen uitspreek. Dus in elk geval als je spreekt, hoef je je niet druk te maken. Want ik heb schoongemaakt of wij hebben ruzie gemaakt. Ja, de ene is scheidbaar, de ander niet. Je hoort geen verschil. Er is ook niet iets met de klemtoon of zo. Dat je kan denken, oh, dit is scheidbaar, dit niet. Dus de enige tip die ik je kan geven is als je twijfelt over of het scheidbaar is en je moet het aan elkaar schrijven in het perfectum of als infinitief of niet, zoek het dan op in een goed woordenboek. En sommige Nederlanders of veel Nederlanders, als ze schrijven, maken ook nog steeds foutjes hiermee. Schrijven soms dingen aan elkaar die niet aan elkaar moeten of andersom. Dus schaam je vooral niet als je een foutje maakt. Dat maakt echt niet uit. Nou, sommige idiomatische werkwoorden bestaan dus alleen uit een werkwoord met een voorzetsel. En zoals ik al zei, het is alleen idiomatisch als het voorzetsel de betekenis verandert van het werkwoord. Anders niet. Bij een scheidbaar werkwoord zit het voorzetsel altijd eraan vast en aan het begin. Bijvoorbeeld opbellen, afwassen of bijhouden. Maar hierbij, bij deze, staat het voorzetsel na het werkwoord en is dus niet eraan vastgeschreven. Zoals liggen aan en houden van. Nou, dit is een beetje anders dan de eerste 3 categorieën. Want de prepositie komt niet aan het eind van de zin als je de zin vervoegt. Dat is wel zo met scheidbare werkwoorden. Dus bijvoorbeeld, ik was de borden af, van afwassen. Of bijhouden, to keep up. Ik hou je niet bij. I can't keep up with you. Bij is aan het eind. Maar als je houden van gebruikt bijvoorbeeld, dan krijg je niet ik hou jou van. Nee, dan is het ik hou van jou. Dus met dit soort werkwoorden komt de prepositie voor het woord waar het bij hoort. Bijvoorbeeld persoonlijk voornaamwoord hier jou. Of het kan een zelfstandig naamwoord zijn of een naam. Ik hou van katten. Ik hou van veggie. Ja, dus dit is wel een verschil. Het gaat niet naar het eind van de zin. Het blijft staan bij het woord waar de prepositie bij hoort. En als we een extra werkwoord toevoegen, een modaal werkwoord, bijvoorbeeld willen, dan blijft van nog steeds naast dit woordje staan. Het gaat nog steeds niet naar het eind van de zin. Dus ik wil van jou houden. Ik wil van mijn katten houden. Ja, dit zijn een beetje rare zinnen. Maar je ziet in elk geval dat houden dan wel naar het eind gaat. Maar van blijft op dezelfde plek staan. Maar met bijvoorbeeld het scheidbare werkwoord bijhouden is dat anders. Want bij moet weer bij houden komen als het de infinitief is. Dus bijvoorbeeld ik kan je niet bijhouden. Ja, dus dit is een groot verschil tussen scheidbare werkwoorden met preposities en frasewerkwoorden met een prepositie.
Die werken dus wel echt allebei heel anders, zoals je kunt zien. Andere voorbeelden zijn bijvoorbeeld liggen aan of gaan over. Het ligt aan jou of we meegaan of niet. Dus aan jou, je moet bij elkaar blijven. Dit boek gaat over astrologie. Ja, over astrologie. Die moeten bij elkaar. Als je meer wilt leren trouwens over liggen aan, dan kan dat in deze video. Dat is namelijk best wel een ingewikkelde constructie. Een andere is afhangen van. Dat betekent ook to depend. Dus als je daar meer over wilt leren, kijk dan die video. Dan gaan we nu naar de bijzinnen. In een bijzin moet het werkwoord altijd achteraan staan. En het andere woord of de andere woorden van een frasewerkwoord of van een idiomatisch werkwoord staat daar dan ook bij. Bijvoorbeeld, ik hoop dat Marieke vanmiddag boodschappen doet. Met een spatie, maar ze staan daar allebei. En boodschappen komt dus voor doet. En het werkwoord komt dus aan het eind. Dus ik hoop dat ze boodschappen doet. Fiona en Erik hebben even geen contact meer met elkaar. Omdat ze gisteren ruzie maakten. Of omdat ze gisteren ruzie hebben gemaakt. Denk je dat ze de bloemen mooi vindt? Ja, dus mooi vindt. Werkwoord achteraan. Kan ik je om hulp vragen als ik jouw hulp nodig heb? Ja, werkwoord achteraan. Nodig heb. Dan nogmaals het korte zinnetje. Kunt u me laten weten wanneer uw collega's aan de slag gaan? En voordat we uit eten gaan, gaan we eerst nog even naar de film. En hier hebben we de bijzin voor de hoofdzin geplaatst. Dat kan ook met een bijzin. Ik heb trouwens allemaal verschillende soorten bijzinnen gebruikt. Ik weet niet of je het is opgevallen. Maar voor de variatie. En als laatste met de preposities. Dan blijft weer de prepositie bij het woord waar het bij hoort. Ik wil zeggen dat ik heel veel van je hou. Van je hou. Ja, en als laatst. Ik denk dat dit boek over astrologie gaat. Over astrologie gaat. Nou, dat was het voor vandaag, lieve Dutchies to be, over dus categorie 1 tot 4 van de phrasal verbs. Ik zal snel nog een video of 2 video's maken over die andere met de combinaties, met het en met er, maar die zijn nog een beetje ingewikkelder. En zoals je ziet duurt de video al vrij lang. Als je nu meer wilt oefenen hiermee, dan kan dat in de Big Fat Dutch Verbs course. Daarin heb ik een lijst opgenomen met veel meer phrasal verbs en allemaal oefeningen om hiermee aan de slag te kunnen gaan. Want ik weet dat jullie dat leuk vinden en misschien ook nodig hebben. Vraag je je nou af of een bepaald werkwoord een scheidbaar werkwoord is of een phrasal verb? Zet het in de reacties, dan zal ik antwoord geven en je daarbij helpen. Of als je andere phrasal verbs kent, idiomatische werkwoorden die je met ons wilt delen, die je mooi vindt, leuk vindt, grappig vindt, zet die dan ook in de reacties. Ik ben super erg benieuwd. Ik ga nu aan de slag met monteren. Ik wens jullie allemaal natuurlijk weer een fantastische dag. Tot heel snel in de volgende video. Veel succes met jullie Nederlands. Daag!